Het wie nog net heel rustig waren, maar natuurlijk wel een groot verschil met juster. Je hoort in het watergebied nog een een stormige wind, vooral ik terug buien. En die buien, daar binnen ik nog net heel van nou. En hoe stabiliteit, ja, die blijft voorlopig nog wel even. Maar morgen zal het wel een hele aardige dag worden. Het waar. Joen en vannacht eerst nog een aantal buien, misschien wel met tonger. Maar stadig gewoon klaart het meer op en neemt de activiteit van de buien nou, vooral vannacht, wordt het stadig gewoon oeral droeg. Temperaturen zo'n of 8 graden, op de eiland zo'n 9 graden. En de wind uit het westen naar het zuidwesten waaien, die zal matig wezen of vrij krachtig in het kustenwatergebied, misschien eerst nog wel even krachtig. Dan terug naar morgen. Morgen wordt een dag met een waartype met zinnen, een leuke dag zoek voor zissen. De zinnen erbij, droeg waar en de temperatuur zomen erbij de 13 graden in. Een gewone temperatuur voor deze tijd van het jaar. En de wind, die komt morgen uit het zuidwesten waaien, is weer matig en krachtig. Dus nadat hij vannacht wat aanneemt, helpt er morgen door weer ta. En dan terug naar morgen en morgen nacht. Dan begint de lucht en let er hebben op Rijn, met name in het watergebied een buiig karakter. En dan kan morgen nacht wel eens flink wat wetter vallen. Op Tonsje, op Vrijt en op Sneun een temperatuur om bij de 12 of de 13 graden heen. Op Tonsje betiden Rijn. Op Vrijt zinnen er even bij in de buiken en op Sneun werd betiden Rijn of lichte Rijn. En de wind deze dagen meestal uit het zuidwesten. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.